Hallo, we zijn deze middag in Broensum op onze vastelovensboemel door het Parkstad. En dat is omdat het hu oud is in Broensum. De nieuwe stadsprins van Broensum werd uitgeroepen deze middag in de Brikkenoven. En daar zijn we natuurlijk bij. En we kunnen met de nieuwe kandidaat, de nieuwe prins, voordat de uit de kist is gesprongen, kunnen we ook al eens even hinger de coulissen kallen. Maar dan moet ik me wel beloven dat er door de moel overhelt, want het is zwaar geheim. Verstond hij met de vinevleur van de Broensumse vastelovend René Engelen, voorzitter van de carnavalsraad, het overkoepelende orgaan, en president Jos Rook van de Brikkebekkers. Heren, Prinsenproclamatie in Broensum, dus verdig met de nerven. Wow, nou, dat is een groot woord. Ja, het is, de nerven beginnen nu. Laat het ophouden. Wat gelijk gaat hier weer de bühne op om de nieuwe prins uit te roepen, Jos? Ja. Nou, dat is de beurt aan mij, de eer is aan mij. Omdat de nieuwe hooglustigheid, dat zou eigenlijk de hooglustigheid van de Brikkebekkers werden. Maar door omstandigheden had de carnavalsraad gevraagd of onze hooglustigheid ook de stadsprins van Broensum wil werden. Van het Parelriek, zo heet Broensum met de vastelovend tegenwoordig. Dus het werd een gezamenlijke stadsprins dit jaar. Oké, en werd het een goeie? Daar ga ik van vanuit. Zeker. Maar wat zegt, stadsprins Pa, Drakenstein. Ik weet het nog niet. Okay. Dat is nog de verrassing. Het kan zien dat een prinsenpaar weer of zelfs een Drakenstein hurig. Dat zou kunnen, ik weet het, uiteraard. Hè. En ja, nu moet zich maar laten verrassen wat het gaat worden. Ja, inderdaad. We zijn toch heel erg gespannen. En we gaan gelijk met de nieuwe prins wel het bal openen met de hele seizoenkelwals, wat ik hier. En daar zullen we hem gelijk eens even zien. En we gaan hem nog even spreken voordat hij uit de kist komt. Ik ben eens benieuwd of hij verder is met de nerven. Die wel, hoop ik. Voor Hansen te pakken hij vlak voor de proclamatie het prinsenpaar van Broensum. Frank en Nicole Schultheis, die gond hij de stadsprins en stadsprinses van Broensum mankeren. Vanaf u voor een kwartiertje, sujet. Verdig met de nerven? Dat zeer zeker, ja. Zeker verdig met de nerven. Na zoveel jaar wachten natuurlijk en 2 jaar corona is het natuurlijk wel fijn dat het nu doorgeeft. Ja, want wie lang had ze de moel moeten houden, Nicole? Toch zeker 3,5 jaar. Dat is heel lastig. Is dat gelukt? Ja, voor het algemeen wel. Gelukkig wel, het zou wel moeten. Hè? Ja. Maar worden er al immer bij de favorieten of is dat, kunt het uit de log vallen? Nou, het was wel immer onze droom. We zijn hier veel in de carnaval, vooral door onze eigen carnavalsvereniging Pratschek, hoe vooral jaren met optochten lopen, wie ook een hele Bruidsum Landgraaf Belge. We zitten wel echt flink in de carnaval. En dit wordt immer een wens natuurlijk. En als dan de kans natuurlijk komt, is dat geweldig. Ja. Wie gaat dat nu? Ja, er komt gelijk ergens uit. Ja. En dat doen we er met de tweeën tegelijk of apart? Nee, we gaan het samen doen. Okay. Ja, hand in hand gaan we het seizoen in. En dan van, nu gaan we er tegenaan en hoe zullen we ons even gaan laten zien in Broensum? Dat is wel een prachtig moment, kan ik uit ervaring vertellen. Dus ik zou zeggen, bal alles samen, alle grel wat in ik zit. Ja, en dan de route en vreet ze op. Ja, heel veel succes, gelijk. Dankjewel.
Brekkebekkers en stadsprinsipalen van de Paalweek als Frank de Eerste en Nico de Eerste. Wat was het saluut? Saluut af. En man die dit en doe is dit, de zee is een zo'n smit. Oh, zo'n smit, ik heel smit. Het is nog legaal, ik zit. Laat nog jong, kijk nog eens op, alles in het. Oh, zo'n smit, ik heel smit. Oh. Dankjewel, Fred. Trommels en toeten, al die sloten trots gekeerd. Toon ons besloten, jong weer gewoon wat er al gebeurt. Al gaan het ritme van de sleur, ons keihel achterna. Geer kind er van op aan, veerzien door. Veerzien door. Nu we toch in Bronsum waren, willen we nog even kallen met Ivana. En wie is Ivana, zullen zeggen? Velen van u zullen hem nog wel kennen. Maar het is een jonge dame, een groot carnavalszangtalent uit Bronsum. Dat vorige week nog inderdaad ook het Bronsums liedje, de slager van Bronsum, had gewonnen. Het had het PLK al gewonnen. Vorige week wordt opnieuw een frisse en vrolijke verschijning met het had leuke liedjes. Het had alles in zich om een grote ster in het vastelovens liedjes gebeuren in Limburg te worden. Ik ga het dus over Ivana. Ivana, verkallen trouwens even in het Nederlands. Dat is, mag ons allemaal niet zo, dat is ook een leuk dialect. Ivana, je doet het goed. Dank u. Wat een intro. Ja. Niet zo verlegen zou ik zeggen, want ik heb je bezig gezien, daar had je daar helemaal geen last van. Dus schilder eens even wat je al allemaal op je palmares hebt staan en wat je al allemaal hebt meegemaakt. Ik heb in 2019 met Lord het Los het PLK gewonnen, inderdaad. Dat was ook meteen mijn eerste soloseizoen, dus ik vond het... ik schrok heel erg van de winst eigenlijk, maar het was zeer welkom. Daarna zijn 2 coronajaren geweest, dus... puur online, heb ik liedjes uitgebracht. En dit jaar mogen we weer. En meteen de Bronsums liedje mogen winnen. Dus, Ja, chic. Je zei, dat was je eerste solojaar. Je hebt eerst nog in een groepje of in een koortje gezongen. Ja, ik heb bij Puur gezongen 1 seizoen. Met die 3 meiden vanuit Wijwerd Springlevend. Maar ik had toch meer het gevoel, ik wil alleen op een podium staan. En dat heb ik die meiden toen verteld. En... zijn we alle 3 een andere kant op gegaan. Okay. Nou, dat doe je goed, maar je liedjes, wat ik ervan ken en gehoord heb, gewoon hele leuke dingen. Je laat ze door andere mensen schrijven. Ja, Lord het Los en Leefd en Spas, de eerste 2 liedjes, die zijn door Dwayne Horbach geschreven. En Blieven Hangers en Veerzien door Tim Hamers. Dus van dit jaar en vorig jaar door Tim en die andere 2 door Dwayne. Okay. Nou ja, dat zijn geen onbekende namen ook in dat circuit. Als ik nou zeg LVK en een veelgevraagde artiest worden in het Limburgse, 26 adressen op een dag afwerken van Venray tot Vaals. Is dat je ambitie? Ja, het lijkt me wel super chic. Ik moet zeggen, ik sta nou lekker vol. Het is leuk, ik kan lekker onderweg zijn. Maar het doel is natuurlijk inderdaad nog verder Limburgen en het LVK natuurlijk. Okay. We wensen je veel succes. Wat?